Nou, de situatie is in feite niet veranderd nog. Ik heb overigens wel al een gesprek gevoerd met de premier van Aruba vorige week. We zijn dus met elkaar in gesprek. We hebben aangegeven dat die rente, die nog steeds op het hoogste niveau is, zo blijft totdat er inderdaad een overeenkomst is met het land Aruba. Ik ben natuurlijk wel heel blij dat er inmiddels wel een landsverordening in is aangenomen en dat die ook van kracht is vanaf 1 januari. Dat was een van de twee stappen die gezet moest worden. Maar we moesten ook een bestuurlijk commitment over de Rijkswet financieel toezicht vinden. En daar zijn we nog niet verder gekomen dan we vorig jaar waren. En zolang we nog niet tot overeenstemming zijn gekomen, blijft ook die situatie zo dat de rente blijft op het hoogste niveau. Er is nog geen inhoudelijke vooruitgang, maar we zijn wel met elkaar in gesprek. En ik denk dat dat ook belangrijk is, want anders komen we überhaupt niet verder. Dus ik weet ook dat de premier van Aruba naar Nederland zal komen over een paar weken. En ik denk dat we dan ook het gesprek verder zullen voortzetten. Ik heb alle geduld die nodig is. Het is vooral, denk ik, aan de kant van Aruba waar het nodig is dat er stappen gezet worden. Want ja, ik vind het vooral voor iedereen die op het eiland woont natuurlijk heel naar dat we moeten werken met zo'n hoge rentepercentage, wat nou eenmaal nodig is, omdat er wat ons betreft nu nog onvoldoende financieel toezicht is. Want uiteindelijk gaat dat ten koste van alles wat de regering voor de inwoners van Aruba kan doen.